Archimang, Lukumang, Nana, Sasabay Yokromo we wato wala mala wispo def mama sernang. En Yusuf Serna zei deni foroisi gadri I achtertuin wie speelde. We baro die Noord go met Zuidoost, we go met West. En ook toe we bar alla de baradanga safunu. Die dena abra watara. Anatrobef na merkang, tata kondere, wie speelde, wie feidrayen. Yukumba te na jasa koti. En juna erfgenaam fuma masernang. Dus me baru odi en me karuf ko arti de prespartori. So, we mim zegaf die brada Rut, want brada Rut no de, we geziekte, a wapchi probleem, dus da eite kwa time out. En wa libisma, ala libisma, if machine serve weker wa lazy. Da ya libisma wansan kapsanga dat ino mandu me een programma. Maar geen man overboord we doro, want asipim gomoro fara. So, dan me charu kong in herinnering omdat no tidena de we tako voor een koers, dan koers disi en alasma no. Dat want taki efisibi doti potawa ipi. Berika taki yoko brome of yo dichi oloberen. Posi denki ya libisma de kopanya baka. Meka jes leki no krimi parasi. Dus je hebt desma dat lain mama sernang. Dus na de zwartkijkers. Desma de wins otewansan go verkeerd. Desma de wins if shitaki I mekwa mistake. Dat de biji fade tapu. Omdat de no aptara keus de no sapsans do. Isabito. Maar zo lazy na verstande na bif doen. Isabito. En daarom masara Jezus daar bij de na kruis. Abetak toe. Heere vergeef het hun. Want ze weten niet wat ze doen. Zo. Maar we waarschuwen waarschuwen. We waarschuwen bij God de deur uit. Dat na ten koers. Bij de twee takten. Die bij Abmasra telten bij de na wil governor voor centrale bank. Ja. En dat koers bij de twee takten. Bij de was stabiele koers. En dat is wat money. Voor IMF. Dat doet chisa mon dati, ano lenu go lena money. Dat ten dati be a bankencrisis in hergoron tapu. Pe man oso be go, man be ser oso, ala de man die be do business, sanif de bank be go over de kop, disi regering be abif jumpo fu je bepaalde biji bani, fu be ka hora bani in stand. En Suriname was gespaard gebleven. Isabi toch, uno baba probleem, daarom IMF be juwa money dati. En dat koers voelen bij de twee takten. Prachtig. Mooi tori. En dat biji man die worko samen met Masra Hildeberg. En ik begrijp dat VAP bij de regering dat ook toe. En PS VAP. Dat de man zorgt taki door een prudent beleid. Isabi, dat bij abi stabiliteit ben de. En daarom ben ik chisa money. Serna chisa money dati. Dus alekwa soort cadeau. Ano leni na cadeau. Want masara misi kaba. Be jompo taka gralanti kurtoso taki ya fene bega IMF golen money. Is a lie. Na wan bijilei. Isabitok. Na omdat de man be voor een prudent beleid. Dus dat want taki de gang naar IMF hoefde niet. Isabitok. Zo. Dus dan hoor dat even vast. Dat ko archi masara telte. Tijdens de regering van president Weidenbos samen met de NDP is de monetaire reserve volledig verloren gegaan. In de afgelopen 10 jaren is deze weer opgebouwd. André Telting, governor van de Centrale Bank, hoopt dat we een regering zullen kiezen die onze monetaire reserve niet zal opmaken, anders valt onze economie weer terug. U hoort een gedeelte uit het programma To The Point. Zoals u ziet, we hebben toppen bereikt en dan weer dalen. En wat deze grafiek van de heer Doridi aangeeft, is dat de dalen zich voordoen, ja, het wegzakken van de monetaire reserve, het opraken zelfs van de monetaire reserve, gebeurt onder bepaalde regimes. En wanneer die regimes de zaak helemaal tot de grond hebben opgemaakt, dan komt er een ander regime die dat weer moet opbouwen. En als dat een bepaalde hoogte bereikt heeft,
dan krijg je weer een wisseling van de wacht en dan gaan we weer neerwaarts. Fel neerwaarts, scherp en tot de bodem. En nu zijn we weer op een top beland en we staan voor een verkiezing. En ik hoop dat het deze keer niet zo zal hoeven te gebeuren dat na de verkiezing er een moment komt dat onze reizende reserves gaat laten omslaan in dalende reserves. Want dan gaan wij weer een periode van terugval, van armoede tegemoet. Dat moeten we niet meer hebben. In de eerste plaats moet die monetaire reserve dekking geven aan het geld dat wij in omloop brengen. De bankbiljetten die wij vanaf 2004 uitgeven zijn volledig gedekt door goud en deviezen. De centrale bank is de enige instantie die bankbiljetten mag uitgeven volgens de wet. We zijn een monopolist wat dat betreft. Maar wij hebben die wet zo veranderd nu in 2005 dat de centrale bank alleen die biljetten mag uitgeven als ze dekking heeft. Vroeger stond die eis niet, dus we mochten biljetten uitgeven al hadden we geen dekking. En dat hebben we gezien, het heeft geleid tot al die nullen op die biljetten en hoe meer nullen kwamen, hoe minder het geld waard was. Er was geen dekking voor. Dus de monetaire reserve moet die dekking geven. De monetaire reserve bestaat uit goud en deviezen en onze posities bij het IMF. Ik zal daar, als het moet, nader op ingaan. Dus de eerste en belangrijkste functie is dekking geven aan het geld. En wat is die dekking? Die dekking betekent dat je geld koopkracht heeft. Dat je daarmee kan lopen en gaan naar de winkel en kopen wat je wil. Dat is de dekking van het geld, is de waarde van het geld, is de koopkracht van het geld. Als je dus deze dekking weghaalt, dan heb je de koopkracht van het geld van de mensen, van het publiek weggehaald. En dat is een ervaring die wij al hebben gehad. Vandaar dat alle pensioenen enzovoort van vroeger waardeloos zijn geworden, als het ware. De waarde is onttrokken eraan doordat er zoveel geld toen gedrukt was en het was ongedekt geld op papier. En niemand wilde het tenslotte hebben. Die dekking van het Surinaams geld is dus één. Maar tegenwoordig hebben de Surinamers, juist vanwege die vreemde ervaringen, die vervelende ervaringen met het Surinaamse geld, hebben veel mensen ook valutarekeningen. En die valutarekeningen zijn bij onze banken. Nu, onze banken lopen daardoor een immens risico, omdat ze vreemd geld van de klanten onder zich hebben. En daar moeten ze altijd dat terug kunnen geven. Wij hebben de banken verplicht om 1/3 van alle vreemd geld wat ze hebben te reserveren op een aparte, zeg maar, geblokkeerde rekening. Zodat er altijd minstens 1/3 van het geld van de mensen aanwezig is. En de monetaire reserve van de centrale bank, die moet dan zorgen om de backing aan die bank te geven, de ondersteuning aan die bank te geven. Als er een probleem bij die bank ontstaat met zijn valutarekeninghouders, dat hun geld altijd aanwezig is. Een derde functie zal ik u noemen, is als wij nu de ontwikkelingsrelatie met Nederland, de verdragsrelatie van 75 hebben beëindigd, dan zijn wij nu aangewezen op toetreding tot de internationale kapitaalmarkt. En om dat te kunnen doen, moet je niet als een paria aankomen die niets heeft, want dan ga je niet geholpen worden op die markt. Je moet met een zekere kredietwaardigheid toekomen. En onze kredietwaardigheid moet zichtbaar zijn voor iedereen in de monetaire reserve die het land heeft, waarover het land kan beschikken. Dus de kreten van het moet rollen, betekent ook dat de koopkracht mee wegrolt. En dat moeten we niet. So, bu yere masara telting. Dan mio kanga wan aksi wan tori nou tapu.
if je kwetje foru, sobu so scharelkippen, dan me bedoel taki, dat je kan de ja 2 uma foru of 3 uma foru. Maar nou to meet you, dan me wan sabi few soort foru, mi o chira ka foru, omdat altijd mi ka fenwan ka foru baka. Ondertussen a ka foru en nyagwe no bere, a uma foru leggen. Maar de man die moto ta anga koers futue taktek, de man dat chira uma foru. A uma foru di beji exi. Dat you be kanyama exi. En de chiren, ti de na dei, de man jumpo op het napa presi, is e pot man go protesteer tegen a regering disi. E leer de man trasani, terwijl de mustaka tori lek fatori de eerlijk jump op het napu pier de borsu, dat de takiere no, na umporeng, want masartel te be waarschuw. Isabi toch? En dan me oteji sa de do, anga foru, u archi. Je nog bent daarbij. Maar toch weet je wat er is gebeurd. Facebook. Maar hier heb je gewoon tegen, no? Fake news. Sabaku time. Wasi. Venga con danse puro. Sabaku time. Kira foro, papa nyama fora la eri imbere. Papa kira foro, papa nyama fora la eri imbere. Takidi ukira foro, saide no wasafo, soki nyama fora la eri imbere. Papa kira foro, yo domi. Papa kira foro, papa nyama fora la eri imbere. Papa nyama fora ga eri impere. Papa kira foro, papa nyama fora ga eri impere. Akidi ukira foro, saide no asa foro, da isoki nyama fora ga eri impere. Ay papa. Papa kira foro, papa nyama fora ga eri impere. Akidi ukira foro, ino asa foro. Fora ga eri impere. Papa kira foro, papa nyama fora ga eri impere. Da dushi na datipsa, isabi toch? Dat wan taki na nasa saba yokormo yom luku pe stoti futu. Inom luku pe fadong. Pe fadong na mancheri se chisi, ma im luku pe stoti futu, fi no stoten baka wan tui de leisi. Dus usabi, saba pistor dati. En de ba wan misi, tante Jenny, Susana, da abe fentaki unomanya stabiliteit. Dat de in plaats de mango seti a seref beleid godoro fu tantaranga, isabi tok. Dat de whole centrale bank uit. De rigeris hebben huis gehouden, isabi tok. A jersey, de man minosap famim karasani. Tepchinengre rigeri no also dat de desmai bari uno rapporte. Wena dat de man do nanga centrale bank, nanga financieel gebeuren van kondere. Je verstaan, want tante Jenny a uitspraak disi, do tap podium taki, dat af chisna na sasa ba yokormof kodade si, taki unomanya stabiliteit. We if inomanya stabiliteit, inderdaad inomanya men, maar door stabiliteit, ik kan zorgen dat je munteenheid taranga en dat de productief je in je winkel de prijs nega lok toe. Want alles maar e bar no, inderdaad miserf e bar toe a taranga. Je verstaat ook. Maar mi saka, mi teka san vanaf lok toe, dus mi luku pe mi stot u futu. No u fadong, u kapu fesede, broede long. Dat ram dressing,
Alla desant. So shi atori. Je verstaan? Dus, begrijp taki. Tega wenkri desant diri. Inderdaad. Maar, de prijs voor desani. Na je money, de valuer. Na je money, de valuer. Je koers. Je ziet ze na koers. Omdat het dekken fino de. Isabito. En in begrijp dat if je nako ikabroko also. Karwa machine konja. Da gebouw die mis donja na ini. Den one day de my platen. Mame, de bouwen baka in one day. Dat mi wan make me. We snap prefab talking about in one day. Ja? Dus, na dat heb sa nga sernang. Dus, moeilijk voorku. Musaba san disi. Mayabisma ina konder jaso. Die ewis oteng alekte tawan birti. Da kan de janga buurvrouw of buurvrouw no mag you. De bange man no mag je. De wis oteng wansan ipsa. Faka barenji trabirti tak ailuka fadata pa jari. Isabito. En dati umus hou op na nga maniri dati. Wis saye duja ina kondre disi. Not no bung. Ja? Omdat asa nedulek fa juwani. If in one man make moeite en serefi, do your best voor zorgen dat you kan komen vooruit. En if je komt vooruit, je kan harwang terawang. Dat kom je naar me. Kom je jepi. Kom je sorry. Luku na disna passi. Some kom vooruit. They no enough go abisma di ewa libin terawang broek saka. E wan sap sande ina terawa MP saka of a terawa Japon saka. Want dat beneas man. Nee, dat na libi. Doe fi serefi. Do your best. Dus de je verstand taki. Die des ma legatori dat uit taki. Stabiliteit in omanyang. Do gwena shurubu dati. Dus do pot unak stabiliteit panya. Do nak stabiliteit panya. Da koers bidje kring. Uka heugu ete. Tak masara misi kaba dana NDP bede. Iba president Desiree Delano Bouterse bede. Da masara misi kaba lek fractieleider voor NDP. De attackie president. A volk noma chareng efa koers door 5. Ja, inderdaad. A koranti dat def lazy. Dus na a kring a koers be kring e komitunu. Tidena dei. We deden do vindt na regering die ze kring koers, na regering die ze op prijs. Maar na populistisch beleid die wij voeren, dat want taki geef het volk brood en spelen, dat hou je ze zoet, dat de ne jogo, dat de no ap ai, fushi want de mij weer wan brengt tongji, isab te fosi, de tendency ne de moro burichi waji bede, asi waji, dat de mij weer wan tongja asanga burichi, dat wat taka no makluku links en no makluku rechts. En dat de man be weer jono, dat uno makluku links, uno makluku rechts, lek je shinomo, tak wansan dape, de je effectief waka gomita sani. Men ne luku rechts, tak, dat moro betere. Of links, dat moro betere. Nee, de man be dwenye go in one richting. En in een richting dat u de. Nou you ab one regering, die tak nee anokang, alas ma musman luku, go na alla richting. Want het is democratie. Je mag protesteren. Je mag ondernemen. Je mag praten. Je mag doen alles aan binnen de wet. Binnen de perken van de wet. Je mag doen alles aan. Dat naar regering die zie. Je sabi toch. En naar regering die zie. Waka afpassie. Me waka miti afpassie. Maar nos dong. Je sabi toch. Tak je wakting. Je sabi. Want sana sani, zeep sang. I abisma, omdat libisma ja zo uno eerlijk. If we rachtig you na waser na mang. Dat je opot na putak jere no, mi mek fout. Mi meslei uno. Maar soso fu abi makti en fu no lasei abi. Isabi, dat je sorgu taki, je kotak wan traverhaal na gralanti kurtoso, dan dis no bung. Dan dat no bung. Maar na so etja so. Na zij creëer. Na creatief you. Na dat we sai. Na dat je ook stide na day.
En trafas no de udina kondere. Wabif gome na ngasani. Fu sorgu cha chenchi kom. En a chenchi e kom. Want a president do abi. A manes dong. Da mijn praxer tak ai. Mio prati nyanju no mo da we nyang. Da une luku same do. Nee. Hij collega verantwoord toe af. Da koers jugu de. A kon a collega uit. Terama vindt dat de no tevreden te. Uiteraard. Inoma de helemaal tevreden. Maar na de randvoorwaarden voet zorgen taki ik kom tot stabilisatie van koers. Isabi toch? En undis ina kondere, uwan stabilisatie. Uwan een stabiele koers. Alas ma wan dati. Isabi toch? Uno man yamen. Isabi toch? Maar te astabil, dan mi kan wan tarasani. Mi kan doen wan tarasani. Ja? Dan mi wenkri prese de tarafasi. Isabi toch? Want mekar in of de ma me dag de ma uit. Die de money be leni, de be ab handelaren. Die be chisi, boomkop len dala. Fu be kan importeer goederen. A dat na brood en spelen sa me bedoel. Taku be chis brood en spelen. De be kagawe enkri de efenta kasa boomkopu. Mana len money. De dala dat be de len dala. Want die saptak yu kondere, mama sernang. Abuan schuld voor meer dan 4 miljard dollar. A payment dat moest pay, if you no payen, de moet chariga kurutu. En de moet teksan if you. Dan zijn we verder van huis. Dus verstaan wansani. En dat de man sabi. De man sabi dus aleka wa fal. De man eseti dus de man wakti. Ote wan falen nakif de karigeri de kalek uit zogenaamd. Maar isabi. Asan disi na lek. De man dis na awari domri. Tede nyama fouruk bada de lonkmote na fouruk koye bari data puskotu. De bar hou de dief. Maar alla de mo fofuranga fouruk viri. Isabi, na den creëer asandisi dat tide na dei de play boomsuma. Zogenaamd je Sara volk. Maar je mislei a volk. Na je pota volk gooi na sani. Wees eerlijk. Ja? Contact eerlijk. Sam minetak over money sam meki nanga de sam minetak dati. Metak over a beleid die voer. Isabi toch, want ergoro tapu corruptie de. Ja, mi aben over a beleid sam voer. Er is een beleid gevoerd per de man eji sanif bren you ai. Isabi toch, dat de man bakayu anga you eji fatu. Isabatorif banasi makubanga depching. Bana si gas tarati daka oso da takiere no. Ateji ma kuba tak mino fen furu ba maluku fo bana ja da yanga de pchisa nyandeng. Da ma kuba akse takino ya tak nemi no wani sokanam. Da de pchiser fanga ma kuba ko sarbana si. Da alas ma broko wonga pis bana. Ji bana si tala nga bana si nyamoro wangf deng. Des na play dat de ma play na nga you. Dat de ma duanga you. De man hori straal voor de gek. Dat de man met wansanji de je bereiken tak na ontwikkelen noti. Je moet een stabiele koers hebben. Dat belangrijk. En dat pe a regering dis one go. Voor zorgen taki u abu een stabiele koers. Voor drop de sani. Dat die abu een stabiele koers. Dan je prijs in winkel. Je money het is more waarde. Want je money ontwaard. Daarom maak je ventak sandiri. Klopt. Want if je be abadala, dat tego de pai, nanga dala. If a buitenlander komt ja, dan komt ook 1 kilo sucru met die een voorbeeld. 1 kilo sucru is er $1. Da aba $1. Da ei baie nanga dala no viering, omdat ik moet in een konder pe akkoord stabiel. Maar ja so te aman kong, dan mam go lukutak, as er demi abi. Dan mijn pa tegenwaarde van dala, nadat je pa in winkri. En wie is de veroorzaker? Die vraag moeten de activisten, de vraag dat dem stel. Dem stellen vraag dat die, naar de serefi en de smaf ding. Uno moest go luku, want wie is te pur a regeren disi. Sayo pot ne presi, sumayo pot ne presi. Yo yaji IMF gwe, if je yaji IMF gwe, dan uka go los toko kukulek Haiti.
Dus we verstaan archi maluku mana na sasa bayo kormo na so asande mi borke koju apchi moni fuka verstaan. Uno mekisma koju sixif neji. Mine takji wansman, ma mi etak sami mek mei en a yari sami abi. Na omelis mi meke mei pe kon mananga sabi man opot na pu de tak do dwe. Tidena dewa kon manga sabi man. Pe ni chan bede. De mandi fornita ka kondere. Aso de be teki meki dreja man. Ibe dreja man ome eji uiterlijk. Ibe dreja man ome dat. Sapsang ook tidena dei. Pode tidena dei. Adreji ye punu. Stabiliteit no manyame a ye punu ano yepi. Ano worko. Ja? Dus dat u sabi. Uno mekisma kon chisunu. Demande, want alla demande kastrati. Zogenaamd oppo de serftak de do disi. Parbo tongo lukuden. Da Yoshifa de drink de boerenwijn, de smokken de biji sigara, de defi, dat de je een bordje lenzensoep, de tevreden, dat volgens je protesteert. Je hebt niks gedaan. Je hebt gewerkt voor iemand zonder geld, zonder om vooruit te komen. En dat im sabi. En een wanfas feit kan komen vooruit. In een kondere is het individu, het libisman. Trusiani na grond, pranwansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Sluit die aan pe ikaleri van Tarawang. Dat die leer van de Duji Serfi en de je leer Jupching, je leer Grampching. Dat a generatie dat die je bouwen op. Als zo'n familie en de je abi sterke gezinnen, de abi sterke families. Zo ei bouw op. Maar even luku faharu serf le karabu in bari ka grong. Omdat dat dis deso, omdat dat deso. Ja no gado temerman. Kabatuba a, God forbid. Liba pistor dati. Thank you serefi. En ete wan interessant samen te junu. Ishi agron di we waka tapu. If you be de agron, ibe sa wanisma e vriend doti na you tapu. E morsu you. Dat toch horrifica waka tapu. Mana we sumu den presi. Overal we trowe sani. Miserefi es deme rewan mame chawa mangawa worko. Dama it wan pet fles purin mi waji na gado mi beji no mano she want if debe fella mi bebe chawa porning. Terwele figo luku in mi waji. Ye trap batara. Ye trap plastic saka. Omdat alasane tang in mi ototemi doro oso da me reme op. Dat me actie voelen toe. Hoor je konder kring. Isabi. En het begint altijd thuis. Te kwetjip ching. Neti tapu 6 euro dem go wasi de. Luke fa parasi ruim op. De ruima parasi op. Isabi toch. Dat te moeder ardepsa. De sinkeni. Met taku garantani. Te wanteralizi. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't